En wij zijn eigenlijk klaar met de hele situatie. En toen hebben wij besloten, het is de nationale buitenspeeldag en wij doen er een maaien voor de band. Leuk om eens een keer boeten wat we aan te kennen zonder al die vrachtauto's en trekkers. En het is een statement. Dat statement is dat de trok in de dik in Wanswerd waar ze te midden volslijn afsletten is. Zodat de band uit het dorp lang omlet er eens veilig op strittenbadje kunnen tijdens de nationale boetenbattersdag. Het dorp wacht het al jaren op de Tassijneroenwei, maar onder de dij van Joet leidt hij er nog altijd net. Dus in het dorp is het nevens inwoners al jaren net meer veilig. Wij staan hier op een dik zonder stoepen. En werd een hele prettige broek van maken met er vrachtauto's en trekkers. En niemand kon je passeren, wat je dus totaal net kan. Werd er over situaties krijgen dat vrachtauto's of trekkers in achteruit matten en dingen. En we hebben bijna niet maar op fietsen naar beneden en squallen. Dus je krijgt hier hele levensgevaarlijke situaties. Dat proberen wij nog ook even heel goed uit te zitten. Van waar is het misgaan en waarom had er wel een wethouder een skep gekregen, maar die skep net in de grond kwam. Het ziet al niet in we te praten over die Roenwei. Hield hij liek er te komen, maar dan komt voor het dorp weer de spreekwoordelijke deksel op een oors. Het is in het dorp wacht je op dingen die je net willen. We willen net dat er dodelijke ongelukken gebeuren, want dat is net best. Ik ben eigenlijk heel blij dat er nooit een extreem ongeval was. Er zijn wel iets te dingen. Het uitwikken met mij hier, de fietser, de leidt of weet ik het al hier. Maar ja, ik werk dat is wat zin. Dat het nooit deze struis misgegaan is. Om de actie Craft bij te zetten, waar er ook een spandoekdel hong. Eerst een bannenlik, dan naar je dik. En is het dan een niet best wel erge quote, zeg maar, om het op te schrijven? Eerst wel samen, maar het laat wel zien hoe heeg het meestal hier zit. Want het is nooit echt misgegaan, maar ik dat je van PKD's krijgt goed.